Ja, welkom bij het webinar Duurzame inzetbaarheid van zorgprofessionals. Hoe blijven zorgprofessionals gezond, bevlogen en in balans aan het werk? Dat is de vraag van deze bijeenkomst. Ik ben geen zorgprofessional. Ik presenteer het alleen maar. Mijn naam is Sophie van den Enk. Ik ben onder andere presentator van de Keuringsdienst van Waarde. En vandaag ben ik er voor jullie en dat is een grote eer. Deze bijeenkomst is mogelijk gemaakt door de Academische Werkplaats Arbeid en Gezondheid. Dat is een duurzame samenwerking tussen Tilburg University, Transo, Ascender, Human Total Care, de NSPOH en Transform. Dus bedankt partners voor het mogelijk maken van deze dag en het bespreken van dit belangrijke onderwerp. Zeker ook nu natuurlijk, hoewel we vandaag ook verder proberen te kijken dan alleen die hele acute crisis die ons nu zo aanstaart en waar jullie elke dag mee te maken hebben. We proberen juist ook naar de toekomst te kijken en voorbij deze crisis, hoe lastig dat misschien ook is. En hij wordt ook zeker niet genegeerd natuurlijk vandaag. Ik presenteer niet alleen, want het is ook heel erg de bedoeling dat jullie thuis zoveel mogelijk meepraten met ons. En dat gaat dan natuurlijk via de welbekende chatfuncties. En die worden gemodereerd door Willem Megens. Nou, fijn dat je er bent. Ja, ik vind het ook heel leuk om hier te zijn en ook heel fijn alle kijkers bij deze webinar. Ik ben Willem, ik ben ook geen zorgprofessional, maar ik ben inderdaad de moderator van deze bijeenkomst. Ja, en dagelijks even werkzaam bij Transo en dus vandaag hier onze... Precies, ik werk bij Transo inderdaad en die organiseert mede met de andere partijen die zijn genoemd deze bijeenkomst. Ik wil eigenlijk de panelleden ondersteunen bij de interactie met de kijkers thuis. En dat doen we op twee manieren. Dat doen we via de chat, die is al genoemd. Maar ook via drie polls die we willen gaan houden met de kijkers thuis. Oeh. En ik stel voor dat we gelijk met de eerste poll beginnen. Want wie bent u, kijker? We zijn heel benieuwd wie u bent en welke functie of positie u op dit moment bekleed. En als het goed is, ziet u dat nu in beeld, de poll. En u kunt daarbij kiezen tussen A, bent u een bestuurder? B, bent u een zorgprofessional? C, bent u een beleidsadviseur of beleidsmedewerker? Bijvoorbeeld op het gebied van HR of kwaliteit of veiligheid. Of D, een andere positie. Heeft u meerdere posities, kies dan degene die het meest op u van toepassing is. En later kom ik met de resultaten terug en dan ga ik het ook verder hebben over de chat. Nou, wat leuk, Willem. Ik heb er ontzettend veel zin in. Ik ben benieuwd naar die poll. Wij vallen dus buiten de kaders wat dat betreft. Dat mag de pret niet drukken. Wij gaan kijken naar het welkomstwoord van Antoinette de Bond. Zij is decaan bij de Tilburg University. Welkom. Welkom bij het webinar Duurzame inzetbaarheid van zorgprofessionals. Mijn naam is Antoinette Bond. Ik ben decaan bij de Tilburg School for Social and Behavioral Sciences. U bespreekt vandaag een relevant en urgent onderwerp, inzetbaarheid van zorgprofessionals. Recent heeft de Wetenschappelijke Raad voor het Regeringsbeleid dus de houdbaarheid van de zorg op de politieke agenda gezet. En daarbij ging het niet alleen over geld, maar het ging bovenal over de inzet van personeel. We hebben iedereen die in de zorg werkt nodig en we hebben nog veel meer mensen nodig. We zien ook dat er een nieuwe generatie van artsen en verpleegkundigen en wetenschappers opstaat. Die zegt, het kan anders en wij weten hoe het anders kan. En vandaag bespreekt u dit onderwerp. Dank voor uw aanwezigheid bij dit webinar. Ik wens u een hele inspirerende middag. Ja, dank Antoinette. Nou, dat gaan we zeker hebben. En omdat we ook hele fijne gasten hebben, Patricia, Yvette en Margot zijn inmiddels hier aangeschoven bij mij. Hartstikke fijn dat jullie er zijn. Om jullie voor te stellen, hebben jullie allemaal een beeld meegenomen. Dus hartstikke leuk om daar mee te beginnen. Patricia, als ik aan jou... Ja, stel je eerst eventjes voor. Ik ben Patricia van Kasteren. Ik ben psycholoog arbeid en gezondheid. Werkzaam bij Ascender en ik doe eigenlijk alles wat met mensen, gezondheid en hun werk te maken heeft. En ik maak me heel veel bezig met duurzame inzetbaarheid, vooral van zorgprofessionals. Ja, en jij hebt een gereedschapskist meegenomen en niet zomaar één. Nee, niet zomaar één. Ik heb de gereedschapskist meegenomen van mijn opa. Die was handwerksman, werkzaam uiteraard in Eindhoven bij Philips.
En heeft dat altijd heel plichtsgetrouw gedaan, maar zonder veel plezier. En na zijn pensioen is hij eigenlijk met hetzelfde gereedschap dingen gaan doen die hij leuk vond. En toen zag je heel veel creativiteit en plezier opeens uitkomen. Dus ik heb het meegenomen te laten zien dat je met hetzelfde gereedschap andere producten maakt en andere beleving hebt. Wanneer je iets met plezier doet en aansluitend bij wat jij belangrijk vindt. Ja. En waar merkte je dat dan aan? Merkte je dat als kind al van, nou, opa vindt er echt niks aan? Ja. Nou ja, opa was al bijna met pensioen toen ik geboren werd, maar ik heb de verhalen gehoord natuurlijk. En dat was gewoon zo, je gaat gewoon je geld verdienen. Die man is in de crisis volwassen geworden. Dus iedere baan, als er maar brood op de plank is voor je kinderen en je vrouw. En er waren ook wel banen bij die hij niet leuk vond. Ja. In de oorlog is hij ijsverkoper geweest, dat was echt niet zijn ding. Maar dat toen er mensen in de oorlog ijsjes aten? Of waren dat dan blokken ijs in plaats van een ijskast? Ja, okay. ja, dat was geïmproviseerd. Okay, hashtag first world problems. Ja. Ja. En na zijn pensioen zag je met heel veel plezier in zijn schuurtje aan de gang. Met diezelfde bijteltjes en zo. Waarmee hij gewoon zijn geld had verdiend. En ging hij hele mooie poppenserviesjes voor mij maken en zo. Weet je, dat soort dingen. Ja. Ja, dat is natuurlijk wel heel prachtig. Dat je wel met datzelfde gereedschap eigenlijk nog steeds aan de slag bent. Ja. En daar zit natuurlijk ook een mooie boodschap in. Zeker. Dankjewel. Yvette, jij hebt ook een beeld uitgekozen waarvan je dacht, daar moeten we eventjes naar kijken om mij te begrijpen. Wat is jouw functie? Ik ben leidinggevende in het Elisabeth II Stedenziekenhuis hier in Tilburg. En ik heb een plaatje meegenomen waarop je twee beelden eigenlijk ziet. Links zie je dat iedereen een gelijk trappetje heeft en dat niet iedereen de voetbalwedstrijd kan zien. En rechts, daar zie je dat iedereen verschillende trappetjes krijgt, maar uiteindelijk wel de voetbalwedstrijd kan zien. En dat is wat ik heb geleerd met onder andere werk als waarde, in dialoog gaan met medewerkers, dat het belangrijk is om te kijken naar gelijke kansen creëren, maar niet gelijke middelen bieden om die kansen ook daadwerkelijk te behalen. Ja, dus eigenlijk om mensen gelijke kansen te geven, moet je ze ongelijk behandelen. En dat druist een beetje in tegen associaties die we daarbij hebben, maar dat is juist eigenlijk nodig. Ja, je kijkt naar de behoeften van de medewerker op dat vlak. Ja, je noemt het al even werk als waarde. Daar gaan we het straks ook meer over hebben, want dat is een programma waar jullie dus al mee werken en ook goede ervaringen op hebben. Hoe is het bij de Elisabeth II Steden op dit moment? Druk, zoals in ieder ziekenhuis, denk ik. Ja. Nou, sterkte. We gaan naar jouw beeld kijken, wat jij hebt meegenomen. Margot, het is een quote, dus daar moeten we even op studeren, want het is een lange quote in het Engels. Ja. Soms worden dingen in het Engels gewoon heel goed gezegd. Hè? Ja, dat klopt. Nou, Richard Branson die heeft wel meer hele mooie quotes. Hij is ondernemer, maar ik vind deze quote wel heel erg toepasselijk eigenlijk voor de zorg. Want er staat vooral in het laatste deel, als je goed voor jouw medewerkers zorgt, zullen zij uiteindelijk goed voor je cliënten of patiënten of bewoners, als het gaat over de zorg, zorgen. En ik denk dat dat heel toepasselijk is voor nu, in deze tijd. De zorg, daar staat eigenlijk de patiënt altijd centraal. Wij willen hele goede patiëntenzorg geven. Maar het zijn uiteindelijk de zorgverleners die uiteindelijk die goede patiëntenzorg moeten leveren. Zonder die zorgverleners is er geen goede patiëntenzorg. Ja. En dat wordt misschien wel eens een beetje vergeten. Of het wordt een beetje vanzelfsprekend gezien dat zorgverleners er altijd maar zijn om die patiëntenzorg te geven. Dus ik denk dat het juist nu in deze tijd heel erg belangrijk is dat we meer aandacht hebben voor het behoud van de mensen die nu in de zorg werken. En vooral oproep aan zorgbestuurders, aan directeuren, leidinggevenden in zorgorganisaties, welzijnorganisaties. Maar ook aan vakgroepen en medisch specialistisch bedrijven om echt aandacht te geven aan het welzijn van de zorgmedewerker. Ja. En is er tijd voor als het eigenlijk alle hens aan dek is? Ja, dat is een beetje het gevaar dat je overspoeld wordt door al het werk en dus geen tijd hebt om over dit soort dingen na te denken. Maar waarschijnlijk is het juist wel belangrijk om dat nu toch te doen. Want uiteindelijk moet er wel de zorg geleverd worden en moeten de mensen natuurlijk wel ook ruimte krijgen om gezond en bevlogen aan het werk te kunnen blijven. Jij bent onderzoeker bij Transo. Kan je onderzoek doen onder dit soort extreme omstandigheden? Of zeggen mensen dan, nou, nu even geen onderzoek. Ja. Dat doen we dan later wel weer, als het een beetje rustiger is. Nou, die situatie hebben we zeker gehad. Vooral vorig jaar zijn er een aantal van onze projecten die we juist in de zorg deden op dit gebied. Want we zijn hier al mee begonnen voor de coronacrisis, want dit loopt al een tijdje zo. Ja.
die zijn on hold gezet. Maar we zien ook wel weer gedurende die coronacrisis dat er juist weer behoefte komt om weer aandacht te hebben en in gesprek te gaan over van ja, hoe gaat het nou met jullie? En ook waar word je nou toch nog warm van en waar word je blij van? En hoe kunnen we ervoor zorgen dat je die zaken toch nog kan regelen, zodat je toch nog met plezier naar je werk kunt gaan? Ja, ja. Zeker. Nou, om eventjes het thema van dit eerste gesprek, want dat is eigenlijk dus zorg voor die zorgprofessional. Nou, jullie hebben het eigenlijk allemaal op eigen manier heel erg mooi al neergezet. Gaan we eventjes kijken naar Koen de Hond. Hij is van Transform, een brancheorganisatie. We gaan luisteren naar een oproep die hij aan jullie doet. Hallo allemaal. Mijn naam is Koen de Hond, bestuurder van Transform. Transform is de werkgeversorganisatie voor zorg en welzijn in Noord-Brabant. En tevens zijn we trotse deelnemer aan TRANSO, aan de academische werkplaats Arbeid en Gezondheid. De huidige corona-omstandigheden zetten het vergrootglas op de arbeidsmarkt. Ze bieden als het ware een blik op de toekomst, waarin, bij ongewijzigd beleid, niet langer 1 op de 7, maar 1 op de 4 mensen in heel Nederland werkzaam moet zijn in de sector om zorg en welzijn voor iedereen toegankelijk te houden. Tegelijkertijd is het essentieel dat we onze zorgprofessionals maximaal waarderen en faciliteren, zodat zij met plezier hun beroep kunnen uitoefenen waarvoor ze vaak met hart en ziel hebben gekozen. Dit betekent dat we de werkdruk en het ziekteverzuim moeten indammen. Nu al ligt het ziekteverzuim in veel organisaties rond de 10%. Even voor je gevoel, dit betekent dat in een organisatie van zeg 5000 medewerkers iedere dag 500 medewerkers thuis zitten. Zij gaan niet naar het werk. Dit kan en mag niet zo zijn. Zorgprofessionals moeten weer kunnen doen waarvoor ze zijn opgeleid en waarvoor ze hebben gekozen. Echt tijd voelen voor cliënten, voor patiënten. Niet alle roosters maar dichtlopen en daarmee roofbouw plegen op jezelf en op je collega's. Dit klinkt makkelijker gezegd dan gedaan. En dat is ook zo. De uitdaging op de arbeidsmarkt van zorg en welzijn is complex, is meervoudig. Er bestaat geen zilveren kogel om alles op te lossen. Maar je kunt wel bij jezelf beginnen. Bijvoorbeeld als leidinggevende, om een ander gesprek met de medewerker aan te gaan. Vanuit het positief principe, dat je nagaat waar iemand warm van wordt en wat iemand kan, in plaats van wat niet lukt of wat niet mogelijk is. Zelf geloof ik dat het werk als waardemodel hier een steentje aan kan bijdragen. En pas deze gespreksvoering ook in mijn eigen organisatie met veel plezier toe en met ook mooie eerste resultaten. Mijn vraag aan u is, waar ziet u kansen? Waar ziet u kansen om met zorgprofessionals de goede dialoog aan te gaan en hen weer, of nog steeds, met plezier het vak te laten beleven? Het zorgvak waarvoor zij met hart en ziel hebben gekozen. Ik ben benieuwd naar uw antwoord. Ik ben ook benieuwd naar het antwoord, maar Willem heeft natuurlijk ook net een vraag gesteld in de poll. Dus ik stel voor dat we eerst even naar Willem gaan om te kijken of daar al antwoorden binnen zijn. Willem. Klopt, Sophie. We hebben snel reacties gekregen. Bij sommigen lukte het nog even niet vanwege wat technische inlogproblemen. Oh. Voor degenen die het nog niet weten, de poll is te vinden in de chatfunctie. En daarin staan ook wat praktische tips om daaraan deel te nemen. De resultaten van de eerste poll, waar bent u werkzaam, kijker aan het webinar. Dan zien we dat de meeste mensen, ongeveer 50% van de kijkers, adviseur of beleidsmedewerker is. Iets meer dan 20% zorgprofessional is, 27% is iets anders. En ik weet niet wat het betekent, maar we hebben 0% bestuurders als kijker. Oké, nou ja, wat betekent dat eigenlijk? 0% bestuurders, dat is weinig. Yvette, had jij ze wel uitgenodigd? De bestuurders bij jullie? Ja, die zijn wel uitgenodigd. Ja, ja, HR. Dus, misschien ja. Zijn dat nou net degene die dus die technische problemen niet kunnen overkomen? Ja, wie weet. Zou kunnen. Ja, dat is in ieder geval een helder beeld. Mensen kunnen ook vragen stellen, hè, aan de gasten. Ja, goed dat je het zegt. Ze kunnen inderdaad vragen stellen, want er volgt natuurlijk een verdere discussie. En mensen kunnen vragen stellen in de chat aan de tafelgasten.
En ja, dat probeer ik ook te volgen. En als we straks tijd hebben, zal ik er in ieder geval enkele proberen door te geven. En volgt ook hopelijk een antwoord. Dus ja. Ga maar los in de chat, zou ik zeggen. Ga maar los in de chat. Nou, dat is geen mis te verstaande woorden hier van Willem. Dank je wel. En ook dank je wel voor de uitslag van de poll. De vraag die nog open stond was de vraag van Koen. Waar zien jullie kansen voor om een dialoog aan te gaan over dit onderwerp? Ja, misschien is dat een goede vraag voor jou. Want jij doet dat natuurlijk in jouw organisatie. Ja. In jouw team. Het is neurologie, hè? Neurochirurgie. Neurochirurgie. Okay, ja, daar worden mensen geopereerd. Ja. Maar nou ja, ik denk dat het een onderdeel is van je dagelijkse werk als leidinggevende. Om met je personeel in gesprek te gaan. En met je medewerkers in gesprek te gaan over wat zij belangrijk vinden. En dat is het ene moment een veel langer gesprek dan het andere moment. En niet iedereen mist iets in zijn werk. Dus kan gewoon de belangrijke punten die ze belangrijk vinden ook vinden in hun werk. Ja, want is een probleem altijd de aanleiding voor een dialoog? Of zou je ook kunnen zeggen van, nou, je kan ook praten over wat goed gaat? Ja, absoluut. Dat is ook vooral wel de insteek met deze methodiek. Werk als waarde, zoals ik al eerder had genoemd, is wel vooral positief ingestoken om te kijken wat goed gaat en waar je behoeften liggen, wat je belangrijk vindt. Mm-hmm. Of je ook de mogelijkheid krijgt dan van de werkgever of van je leidinggevende en of het je dan ook lukt. En wat je er dan eventueel zelf aan kunt doen om te zorgen dat het wel lukt. Ja. Of wat je nodig hebt om te zorgen dat het lukt. Ja, ja. Ja. Want wat is dan inderdaad de rol van een teamleider om dan aan de knoppen te draaien? Je hebt natuurlijk ook zelf een verantwoordelijkheid als zorgmedewerker. Hoe, nou ja, misschien kunnen we daar straks nog wat meer op ingaan van hoe die verhouding dan ligt. Wat kun jij met de vraag, Patricia, de aanleiding? Ik denk dat het heel erg een gedeelde verantwoordelijkheid is. Er wordt heel snel gekeken, de medewerker die moet leren assertief worden, zelfregie enzovoort. Maar dat kan alleen maar als je in een context werkt die dat mogelijk maakt. Ja. En ja, ik heb altijd een vrij eenvoudige boodschap aan organisaties die iets mee willen. En dat is, je hebt tijd, geld en commitment nodig. Het kost tijd, het kost geld en het kost commitment, maar het levert ook gigantisch veel op. Als mensen zich gezien voelen, hebben ze veel meer de intentie om te blijven. En de mensen die er zijn, je kunt wel wat circulatie krijgen binnen je eigen organisatie, dat mensen gaan schuiven. Ja. Dat is eigenlijk net wat je wilt eigenlijk, om mensen duurzaam inzetbaar te houden. Dat ze op een plek zitten waar ze precies tot hun recht komen. Ja, maar ze weer een stap verder kunnen zetten in hun eigen ontwikkeling. Of juist even een pas op de plaats kunnen maken. Ja. Dat kan ook heel belangrijk zijn. Maar tijd, geld en commitment, als ik daar even naar kijk, dan denk ik, nou, tijd is er niet, geld is er niet genoeg. En commitment wel. Nou, dat is de vraag. Oh. Ik denk als je echt commitment hebt, dat je ook wel ergens tijd en geld vandaan kunt halen. Ja, oké. Okay. Dus dat moet het aanknopingspunt zijn om dan, daar zie jij kans voor. Daar zie ik absoluut kansen. Dialoog. Je ziet ook organisaties die dat doen, die keuze maken, ondanks wat er nu aan de hand is. Ja. Want dan zie je ook succes. Je ziet dat nu, en dit is crisis, hè, dan moet je echt gewoon even doen wat er gedaan moet worden. Dat kun jij beamen. Wij noemen dat hamburgeroplossingen. Van, het is even voeding, maar op de lange termijn heb je er weinig aan. En wat je eigenlijk nodig hebt, is gewoon een uitgebalanceerd menu, waardoor je op de lange termijn gaat oogsten. Ja. En je echt je organisatie voedt met wat er nodig is. Ja, ja. En dat is natuurlijk de uitdaging, om dan voorbij die korte termijn issues te kijken en inderdaad te zien. Ja, maar we moeten ook een soort stip op de horizon goed in de gaten houden. Ja, misschien een klein beetje een open deur, maar een klein stapje terug. Maar gewoon even naar jou. Waarom is er eigenlijk aandacht nodig voor de duurzame inzetbaarheid van zorgmedewerkers specifiek? Nou, al langere tijd, maar nu helemaal is het ziekteverzuim enorm hoog in de zorg. En wat we daarnaast ook zien is dat er mensen de zorg ook gaan verlaten. Of dat bijvoorbeeld jonge artsen overwegen om te stoppen met hun opleiding. En dat is eigenlijk een heel groot probleem, omdat wij nu een tekort hebben eigenlijk, maar in de toekomst nog een veel groter tekort krijgen aan zorgprofessionals. En is dat echt iets van nu specifiek? Nee, nu van dit jaar is dat heel erg nog sterker naar boven gekomen en misschien wel voor de maatschappij wat duidelijker, maar deze problemen die spelen al jaren eigenlijk. Ja, want jij zei ook van wij zijn begonnen ook met ons onderzoek al hiervoor. Ja. Wat was toen de aanleiding dan daarvoor? Hetzelfde probleem. Ja. Eigenlijk hetzelfde probleem. Hoge ziektezuimcijfers. Professionals die uitvallen vanwege psychische klachten. Hoge ervaren werkdruk. Niet toekomen aan het doen van werk waar men voor heeft gekozen. Ja. Zorgprofessionals zijn vaak heel erg bevlogen. Mensen die echt heel erg kiezen vanuit een interne motivatie om de zorg in te gaan.
En wat je ziet is dat het werk in de loop der tijd ook verandert. En ze soms dat niet meer kunnen bereiken in hun werk waarvoor ze eigenlijk gekozen hebben. En dan gaat het wringen. Ja, als mensen ergens tegenaan lopen, zijn dat dan inderdaad ook de dingen die jij hoort? Ja, ook. Ja. Dus mensen die niet de voldoende tijd voor hun patiënt voelen. Heel complexe zorg die wellicht misschien op de IC hoort en niet op de verpleegafdeling. Ja. Dus de complexiteit die neemt toe. Dus er zijn wel herkenbare punten die Margot aangeeft. Ja. Ja. En wat zijn dan de gevolgen? Wat merk je daarvan? Een hoog ziekteverzuim. Dat hebben we binnen de neurochirurgie ook gehad. En wat is een hoog ziekteverzuim? Nou, toen zaten we op 14%. Dus dat is behoorlijk hoog. Ja. En dat was overigens voor corona, toen wij met een pilot begonnen op de neurochirurgie. Dus dat was toen geen aanleiding. Een hoog ziekteverzuim en de sfeer in het team, mensen die toch... Je komt er niet aan toe om de dingen te doen die je leuk vindt. En nee. Dat maakt dat je je werk dan ook minder leuk vindt. Ja, ja. Dus dan wordt het eigenlijk echt ook een neergaande spiraal, ja. Hè, lijkt me. Zie je dat vaker gebeuren, dat principe ja, eigenlijk, Patricia? Ja, zeker. De mensen in de zorg zijn ontzettend gemotiveerd om dat werk te doen. Want het is zwaar en dat is financieel kun je interessantere dingen doen. Dus ze kiezen heel bewust voor die zorg. Maar dat betekent wel dat ze daar ook iets zoeken. En op het moment dat je die basisbehoeften niet meer kunt vervullen... en heel vaak is dat het idee dat je iets toevoegt voor mensen... dat je iets van waarde doet, dat je fijne sociale contacten hebt... ook met je patiënten en de mantelzorgers van die patiënten. Ja. Op het moment dat je dat zien afnemen of in gevaar zien komen... dan zie je dat mensen zich makkelijker ziek melden... of ook echt de motivatie niet meer op kunnen brengen om die extra stap te zetten... Ja. Die eigenlijk constant nodig is in de zorg. Ja. Je moet steeds eigenlijk net een beetje boven het afgesprokene uitgaan... He, met dienstroosters dichtlopen, dat, maar ook in complexe zorg, in er zijn voor elkaar. In de COVID-tijd hebben we ook bijvoorbeeld gezien dat mensen best wel veel agressie over zich heen kregen van familieleden enzovoort. En ook dingen moesten doen die ze eigenlijk niet wilden doen. Het weghouden van bezoek, weet je, dat is moral injury. He, dus echt wel dat er aan je ethiek geschoven wordt. En dan zie je dat mensen zoiets hebben van dat is de druppel. En ja. Als ik dat niet meer uit mijn werk kan halen, dat ik er goed kan zijn voor de mensen... Dan zie je mensen afhaken. Ja. Ja. Ja, want wat hebben mensen nodig om gemotiveerd aan de slag te blijven? Hè? Ja. Jij als psycholoog weet hoe dat werkt. Ja, nou het leuke is dat voor iedereen verschillend is. Dus het is heel belangrijk om ook goed in kaart te hebben. Wat maakt mijn mensen nou dat ze naar hun werk komen elke dag? Ja. We zitten in hele moeilijke omstandigheden. We hoeven niet omheen te draaien. Dat weet iedereen qua werkdruk en toestanden. Ja. Wat maakt nou dat ze toch elke dag die boterham smeren en op de fiets pakken en komen? En dat moet je ze gewoon eens vragen. Ja. En daar zitten soms mensen bij die komen echt alleen maar omdat ze de hypotheek moeten betalen. Maar dat maakt niet uit. Als ze daarmee goede verpleegkundigen, dokters of wat dan ook zijn, is dat oké. Okay. Meestal zie je in de zorg de behoefte aan sociale contacten heel groot is. Het sociale netwerk. En daarnaast zie je van, hey, ik wil iets betekenen voor anderen. Ja. En een stukje innovatie willen ze vaak ook wel, zeker de hoger opgeleiden. Maar die twee die moet je echt wel borgen als zorgorganisatie. Ja. Want je moet het gewoon eens aan je mensen vragen. Van, ja. Wat vind je nou eigenlijk belangrijk? Ja. Ja. Anders ondermijn je die motivatie. Zeker. En als er dan een iets heftigs gebeurt, zoals bijvoorbeeld nu... dan is dat echt iets wat heel makkelijk die laatste druppel eigenlijk vormt. Is dat herkenbaar voor jou? Ja, dat is heel herkenbaar. Die waarden, zoals Patricia ze schetst, daar gaan we ook over in gesprek, in een dialoog. Van wat vind je belangrijk? Vind je jezelf ontwikkelen belangrijk? Vind je sociale contacten belangrijk? Ja. En dan gaan we ook kijken van, lukt het je ook om daaraan te voldoen? Ja. En wat is je eigen verantwoordelijkheid? En wat is de verantwoordelijkheid voor ons als leidinggevende of als ETZ dan in ons geval? Ja, natuurlijk. Mag ik daarop ingaan? Zeker, graag. Want dit is denk ik echt een manier en het lijkt heel erg simpel. Het is het misschien ook eigenlijk, het is helemaal niet zo heel moeilijk. Maar het gebeurt in de dagelijkse praktijk eigenlijk niet. Nee, en waar ligt dat nou aan? Nou, we hebben het in ons werk eigenlijk niet over van wat vind jij nou zo gaaf in je werk? Of we hebben het daar bij het koffiezetapparaat niet in, bij afdelingsvergaderingen of bij overdrachten in de zorg. Daar gaat het niet over. Het gesprek gaat eigenlijk veel meer over, we hebben het heel erg druk. En dat is ook natuurlijk zo. Maar het is juist interessant om dus...
er van de andere kant naar te kijken en juist meer te richten op het positieve. Omdat dat ook al meteen een positieve draai geeft en ook al meteen een, mensen eigenlijk motiveert en activeert om juist aan het positieve te gaan werken en niet alleen maar op het negatieve te focussen. Dat is het, eigenlijk het begin van een oplossing. Hè? Het constateren van het probleem is natuurlijk één stuk, maar dan eigenlijk wil je hem zo snel mogelijk draaien naar oplossingsgericht denken. Nou, daar gaan we zo in duiken, want de term werk als waarde kwam natuurlijk al veel voorbij. Misschien is dat een heel goed aanknopingspunt. Willem, ik ga even naar jou, want jij hebt opgeroepen tot een tsunami aan vragen. Nou, wil het een beetje losbarsten eigenlijk? Nou, ik was misschien zo enthousiast dat ik was vergeten de tweede poll in te starten. Oh. Dus dat wil ik nu toch nog even doen. Ja, maar dat moet je ook doen. Die is dus in de chatfunctie te zien. En de tweede poll gaat over wie volgens u, de kijkers, primair aan zet is om de duurzame inzetbaarheid van zorgprofessionals te bevorderen. Dus wie heeft de sleutel in handen? Is dat optie A, de politiek? Zijn dat de zorgbestuurders? Is dat optie C, de leidinggevende in de zorg? Of zijn dat de zorgprofessionals zelf? U kunt nu stemmen. Dan ga ik nu over dan op de vragen die zijn gesteld. Er zijn inmiddels heel veel vragen gesteld. Het is wel moeilijk om daar een keuze in te maken. Ik pak er één uit. Ik zal hem voorlezen. Hij komt van Geert IJsinga. En die schrijft: naast medewerkers in de zorg zijn er ook zelfstandige professionals binnen de zorg. En hij denkt aan de groep medisch specialisten in de ziekenhuizen. Hoe kun je daar binnen de organisatie ook oog voor hebben en mee samenwerken? Oké, dat is zeker waar dat er veel zelfstandigen werkzaam zijn. Die specialisten, ook kraamverzorgenden volgens mij ook vaak. Hoe kan je daar mee omgaan? Wie wil nou oppakken, Margot? Ja, ik denk dat het, ik noemde het helemaal aan het begin al, ik denk dat het voor die groepen van zelfstandigen, voor die vakgroep, voor die medisch specialistisch bedrijven bijvoorbeeld, ook echt nu het moment is om binnen hun eigen vakgroepen aandacht te geven. Dus eigenlijk op dezelfde manier, maar niet vanuit de zorgbestuurders, maar vanuit hun eigen groep aandacht te geven aan waar krijgen wij nu energie van? En welke... Dus je moet je als zelfstandige toch enigszins verenigen om dat voor elkaar te krijgen? Ja, want je werkt toch ook als groep samen. En je moet misschien, je moet samen eigenlijk die klus klaren. En ook binnen die groep zijn er misschien mensen die andere doelen hebben. Of misschien ook wel realistisch zijn over het werk. En zien van houden wij dit, hou ik dit 20, 30 jaar vol op deze manier? En misschien ook wel andere keuzes willen maken. En daar moet je dus als groep wel ook de mogelijkheden voor geven. Ja, en kan dan een brancheorganisatie dat enigszins dat een beetje verenigen of organiseren? Of... Nou, ik denk dat het wel ook goed is dat overkoepelende organisaties het belang hiervan ook laten zien. Dat ook dokters en medisch specialisten ook aandacht mogen besteden aan henzelf. Want ook hier geldt ook bij een happy doctor is a better doctor. Dus zorg ook goed voor jezelf. Ja, nou, we hebben straks een dokter ook aan tafel. Laten we ook vragen of die dan ook een happy doctor is. Willem, heel veel vragen dus. Ja. Nog één? Ja, een hele korte aan van Marcel voor Margot of Yvette. Wat is hier eigenlijk de rol van de medezeggenschapsraden? Ga jij, Margot? Nou, de rol van de medezeggenschapsraden. De medezeggenschap die vertegenwoordigt eigenlijk is de stem ook van de zorgprofessionals. Dus ik denk dat daar ook een belangrijke rol ligt om aan te geven, om eigenlijk het belang aan te geven van dat er meer aandacht moet komen. Ik vind het overigens, wat Willem daar straks zei, dat er 0% zorgbestuurders nu kijken, vind ik wel heel erg jammer. Want ik denk dat het juist die zorgbestuurders zijn die nu aan zet zijn. Mm-hmm. En die, gevoed door bijvoorbeeld medezeggenschapsraden, nu eigenlijk toch wel op hun netvlies moeten hebben dat er werk moet worden gemaakt van duurzame inzetbaarheid. Nou, dan is daar in ieder geval één rol van de medezeggenschapsraad, om het op de agenda te krijgen bij die bestuurders die nu niet ingelogd zijn of die de knop niet konden. Oh ja, dat kon natuurlijk ook. Yvette, zie jij dat de medezeggenschapsraad dat binnen ETZ heel erg oppakt? Nu nog niet, maar wij waren een pilotafdeling binnen het ETZ die met werk als waarde ging werken.
ik ben wel een enthousiasteling, dus ik heb bij al mijn collega-teamleiders en leidinggevenden enthousiast verteld over werk als waarde. En daardoor gaat het wel langzaamaan stromen binnen het ziekenhuis. Maar ik denk dat het ook wel heel erg van belang is dat er een keuze gemaakt wordt in het ziekenhuis, ja, om dit hoog op de agenda te zetten. Ja. En het belang daarvan te benadrukken. Ja. Ja. Wij dansen er een beetje omheen. Waarom ben jij zo enthousiast over dat werk als waarde project? Want het klinkt eigenlijk wel, hè? Koen zei van er is geen silver bullet. Maar misschien is dit het wel, ja, of niet? Wat is het eigenlijk? Nou ja, ik ben heel enthousiast omdat je je medewerkers dusdanig leert kennen wat zij belangrijk vinden, heb ik al vaker gezegd. En ik denk dat je daarbij dan ook kunt kijken van hoe kun je die persoon verder helpen in zijn carrière. Zoals Patricia al zei, als ik voor mezelf spreek binnen de neurochirurgie, hebben we de afgelopen 2,5 jaar ruim gebruik gemaakt van deze methodiek in dialogen, dus met verschillende medewerkers bij elkaar in gesprek. Ja. Maar ook in jaargesprekken. Naar aanleiding van de eerste coronacrisis hebben we korte dialogen gevoerd, allemaal met deze methodiek. En vervolgens ga je daarop door met medewerkers, kom je daarop terug. Ja. En wat bij ons het gevolg binnen de neurochirurgie is, dat we hebben afscheid moeten nemen het afgelopen half jaar van 14 collega's die allemaal een stap zijn gaan nemen die zij belangrijk vinden. En van die 14 medewerkers zijn er 2 het huis uitgegaan en de rest is binnen het ziekenhuis gebleven. En ik denk dat dan een belangrijke boodschap is dat je misschien de medewerker niet voor je eigen afdeling kunt behouden, maar wel voor het ziekenhuis. Wel voor de zorg. Dus, ja, voor het ziekenhuis en voor de zorg in zijn geheel. Ja. Ja, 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 natuurlijk. Ja, jij denkt natuurlijk vanuit het ziekenhuis. Ja. Ik denk voor de zorg. Ja. Mooi. Nee, prima. Maar ja, weet je steekt energie in mensen en je krijgt er ook energie voor terug. Maar dan misschien echt niet voor je eigen afdeling, maar wel voor het ziekenhuis. Ja. Dat is natuurlijk wel wenselijk in ons geval. Als ja, precies. En je krijgt er misschien van andere afdelingen weer wat mensen terug bij jou. Oké, en nog een stapje terug dan. Want het klinkt dus dialogen, maar wel via een bepaalde methodiek. Want praten kunnen we op zich allemaal. Precies. Ja. Maar hoe ziet die methodiek eruit? Kun je daar iets meer over zeggen? Ja, wat we doen is we trainen de teamleidinggevenden, die dus echt op de vloer zien wat er gebeurt. Trainen we in een gespreksmodel waarin ze methodisch nagaan. Wat vinden nu mijn mensen echt belangrijk? Ja. En dan heb je het niet over waardering of zo, maar echt iets heel concreets. Van iets leren of je kennis goed kunnen gebruiken of sociale contacten. Maar ook een goed inkomen verdienen mag daarbij horen. En dan gaan we kijken, van word je daarin nou ook gefaciliteerd? Want dat is toch wel een voorwaarde. En als je gefaciliteerd wordt, heb jij dan ook de vaardigheden om die mogelijkheden goed te gebruiken. Ja. Dus we maken een drieslag waarin we eerst kijken wat belangrijk is, dan naar de facilitering daarvan en dan naar en lukt het jou dan. Dus je neemt in drieslag neem je heel veel onder de loep. Ja. En wat je ziet is dat het juist die teamleiders die zo essentieel zijn bij behoud van mensen en het dagelijks aansturen van mensen een echt een mooi stuk gereedschap geeft. Waarmee ze, wat jij ook al zegt, op allerlei momenten die belangrijk zijn, goed het gesprek in kunnen. Ja. Goed beslagen ten ijs komen. Ja. Begrijp ik het goed dat je eigenlijk beter weet aan welke knoppen je moet draaien? Ja, omdat je eigenlijk beter je medewerkers leert lezen. Ja. Ja. Nou, bijvoorbeeld ook waar je beleidskeuzes op maakt voor duurzame inzetbaarheid. Er zijn vaak potjes voor, maar waar zijn die nou het meest effectief? Ja. We hadden een organisatie die heel veel inzette op scholing. Mm-hmm. En toen wij met de mensen gingen praten, bleek dat ze eigenlijk helemaal klaar waren met die scholing. Ja. En veel liever andersoortige dingen wilden. Een mogelijkheid om thuis te werken of dat soort andere dingen. Ja, is voor dus neurochirurgen best wel lastig om thuis te werken. Ja, dat is niet meestal te doen in je eigen schuurtje. Maar, een mooi gereedschap je ook hebt. Nee, precies. Maar bij neurochirurgie kwamen we wel achter andere dingen. Ik zal niet te veel in detail treden. Ja. Maar ook dingen die vrij snel dan op te pakken waren. Ja. En je zag eigenlijk toen jullie met de mensen in gesprek gingen aan de hand van die methodiek, dat eigenlijk na 1,5 uur gesprek er ook al oplossingen lagen. Ja. Ik ben heel benieuwd of er bij Willem ook vragen binnenkomen specifiek over dit werk als waarde project. Want ik kan me voorstellen dat dat dus wel een interessante optie is om naar te kijken. Willem. Dat klopt. En die vragen verschijnen de afgelopen paar minuten. En er wordt ook al antwoord opgegeven in de chat. Oh, maar dat komt hier natuurlijk niet tijdens de discussie op tafel. Maar inderdaad, daar komen vragen over wat bijvoorbeeld de wetenschappelijke onderbouwing is. Oh, van het onderzoek dat ten grondslag ligt aan het concept. Oké, okay. Wetenschappelijke onderbouwing. I love it. Margot. Nou ja, ik ben mede ontwikkelaar van deze methodiek. En
Nou, wat we zagen in eerder wetenschappelijk onderzoek, ook ons eigen onderzoek wat we hebben gedaan onder medewerkers die uit zijn gevallen vanwege psychische problemen, is dat, dat mensen die lang uitvallen, dat die eigenlijk zeiden van ja, eigenlijk vind ik mijn werk al heel lang niet meer leuk. Mm. En dat is eigenlijk de reden waarom ik ben uitgevallen en waarom ik psychische problemen heb gekregen. Dus dat is voor ons aanleiding om eigenlijk te kijken van ja, dat gesprek hebben al vroeg over wat vind jij nu zo belangrijk in je werk. Dat gebeurt heel vaak niet en dat is wel heel erg belangrijk, want dat kan mogelijk ook uitval voorkomen. Ja. Ja, en dat is een zaadje wat dus al heel lang van tevoren geplant wordt. Ja. Want je denkt niet van de een op de andere dag, ik vind mijn werk niet meer leuk, nee. Bom, uitvallen. Precies, dat sluit erin. Ja. Ja. Een ander resultaat van dat onderzoek was dat wij zagen dat er echt een cruciale rol ligt voor leidinggevenden. En leidinggevenden zien ook al best wel lang aankomen dat het niet zo goed met iemand gaat. Of dat ze misschien niet zo tevreden zijn in dat werk. En toch vinden ze het lastig om vaak in te grijpen of om actie te ondernemen. Dus dat zijn redenen om met deze methodiek juist op die leidinggevende een belangrijke rol te geven. Die moet faciliterend zijn en ook het goede voorbeeld eigenlijk geven door zichzelf ook kwetsbaar eigenlijk wat op te stellen en vooral heel goed te luisteren. Ja. En wat wij beoogden met deze methode was eigenlijk is heel erg gericht op de medewerkers. Om die eigenlijk mogelijkheden te geven om het werk te doen wat zij belangrijk vinden. En dat ziet hem ook terug in de eerste ervaringen. En wat we eigenlijk wat minder hadden voorzien, maar wat heel duidelijk naar voren komt, dat kan Yvette zo nog wel vertellen, is dat het ook een heel mooi effect heeft op de leidinggevenden. Mm-hmm. Dat die zich ook gesterkt voelen in hun rol als leiders. Ja. En dat is denk ik ook een hele belangrijke uitkomst. Ja, hoe heeft dat voor jou gewerkt dan? Nou, wat ik vooral wel geleerd heb is oordeelloos het gesprek aangaan met mensen. Of in ieder geval luisteren. Echt zonder oordeel wat zij belangrijk vinden. Hoe leer je dat eigenlijk, luisteren zonder oordeel? Dat kan ik wel eens, Patricia heeft ons getraind. Dus dat is een mooi idee. Nou ja, niet je eigen visie erop leggen. Want wat iemand anders belangrijk vindt, dat kan ik misschien helemaal niet belangrijk vinden. Of bij wijze van niet eens snappen dat ze dat belangrijk vinden. Maar dat is wel wat zij aangeven. Ja. Door een stap verder te moeten zetten om te kijken of ze daar ook daadwerkelijk aan kunnen werken. Mm. Maakt dat voor mij eigenlijk niet uit. Ja. Ik moet ze daarin faciliteren zoals Patricia al schetste. Ja. En zorgen dat het hun zelf lukt om die belangrijke waarden te creëren in hun werk. En jullie zijn 2 jaar geleden begonnen en nu zijn die resultaten al zo tastbaar dat jij eigenlijk binnen het ETZ als een ambassadeur van werk als waarde aan het. Dus zo snel gaat het wel. Want ik denk wel, ja, goh, je moet heel veel praten en lange lijnen uitzetten. Nee. Hoe lang duurt dat allemaal? Patricia? Nee, dit is echt heel traditioneel van de werkvloer naar boven gecijpeld tegen de natuur in. En volgens mij gaan we nu volgende week met afdeling 11 en 12 aan de gang. Ja. Dus het verspreidt zich, omdat het ook vrij laagdrempelige methode is. Je hoeft er niet uren voor in de klas te zitten, zeg maar. En het levert gewoon leuke gesprekken op. En dat oordeelsvrij zijn, dat is een hele enorme opgave voor al die oplossingsgerichte verpleegkundigen. Ja. Maar dat is wel een vaardigheid die je meeneemt in je rugzak. Ja. En die heel veel oplevert, want dan voel je je ook echt gehoord als gesprekspartner. Ja. En dat is denk ik een van de sterke punten hiervan. Laatste nabrander van Margot. Ja, sorry, zag het al. Ja, ik hoorde het. Je wil. Nou ja, want we hebben wat ik wil toevoegen is dat de methode is heel erg gericht op die leidinggevende en de medewerkers en in dialoog. Maar wat wij ook doen en wat echt minstens zo belangrijk is, is dat het doen van deze methode gefaciliteerd wordt door de managers van de leidinggevende en van die zorgbestuurders weer. Ja. Want je kan dit wel heel mooi onderaan op de werkvloer mooi gaan doen. Maar je moet wel draagvlak hebben in de hele organisatie. Precies. En ik denk dat noemde jij al net al, Yvette. Er is echt visie nodig. Ja. En er moet een kant worden gekozen eigenlijk door bestuurders om vol in te zetten. En dat moet dus ook vol gefaciliteerd worden. Ja. Managers, leidinggevende, maar ook jouw leidinggevende moeten je ruimte geven om dit te doen.
absoluut. Dus waar ligt die verantwoordelijkheid? Nou, dat brengt ons voor de laatste keer in deze ronde bij Willem. Want ik ben heel erg benieuwd ook wat dan de uitslag is van de poll. Ik wil jullie voor nu in ieder geval heel erg bedanken. En Patricia, zou jij ook mee willen luisteren met het volgende gesprek? En dan ben ik heel benieuwd wat jij daar uit meeneemt. Dan zien we jou straks nog eventjes terug. Voor nu jullie heel erg bedankt. Yvette, sterkte daar op de werkvloer. Patricia, dank. En Margot, succes ook met jouw verdere onderzoek. Ja, Willem, vertel. Ja, nou, de uitslag is er. En de vraag was dus wie is primair aan zet om de duurzame inzetbaarheid van zorgprofessionals te bevorderen. Precies, en hebben die dan ook een visie zoals Margot eigenlijk voorstaat? Precies, en het lijkt op een gedeelde verantwoordelijkheid. De politiek, leidinggevende in de zorg en de zorgprofessionals zelf, daar wordt ongeveer 20% elk op gescoord. Dus 20% vindt dat zorgprofessionals aan zet zijn, 20% de leidinggevende en 20% de politiek. Maar zorgbestuurders die staan bovenaan met 40% van de votes. Hotzak idee. Ja. Wat fijn dat ze allemaal kijken. Ja. Nee, ze zijn er vast. Dankjewel Willem voor nu. We gaan straks weer verder. Ik wil jullie heel erg hartelijk bedanken. We gaan door met het volgende onderwerp. Zorg voor jezelf. Dus we gaan van de zorg voor de zorgprofessional naar de zorg voor jezelf. En dat dat nogal urgent is, dat bleek wel uit het nieuws de afgelopen tijd. Zorg voor jezelf. Ja, dat is het onderwerp van het tweede tafelgesprek wat we hier hebben. Bedankt. Fijn dat jullie allemaal zo enthousiast reageren en heel veel vragen stellen. We proberen daar zoveel mogelijk tijd voor te bewaken. Ik stel mijn tafelgasten gauw aan jullie voor dan. Truus Groeneveld, Evelien Brouwers en Thomas Schok. Fijn dat jullie er zijn. Jullie hebben ook allemaal weer een beeld meegenomen om jezelf mee voor te stellen. Truus, je bent arbo-verpleegkundige bij Human Total Care. Een hele mooie foto heb je meegebracht. Prachtig. Vertel. Ja, deze dame heeft een uitstraling die me echt enorm triggert. En ook aansluit bij mijn passie. En dat gaat dan over vitaliteit en gezondheid. Ja. En wat ik aan haar denk te zien is kracht en plezier. En dan denk ik, ik weet helemaal niet wat voor vak ze heeft gehad. Maar om op die manier oud te worden, ja, dat vind ik echt een prachtige uitstraling. Ja, we moesten even wachten op het plaatje. Maar inderdaad, dan hebben we ook wat. Wat een prachtige dame. Enig idee waar ze vandaan komt? Nou, ik filosofeer daar dan zo over. En dan denk ik, misschien heet ze wel Wayang. En misschien komt ze wel uit een van de blue zones van de wereld, hè, waar mensen gezond zijn en oud worden. Ja. Of komt ze van Java? Ik weet het niet. Maar ze heeft in ieder geval wel een uitstraling dat ik denk, dat kan zomaar een doelstelling zijn om zo oud te worden. Ja, kom jij in jouw werk veel van mensen tegen met zo'n soort uitstraling? Ja, toch wel. Ja? Ja, gelukkig wel. Ja. En ik zie ook wel mensen die van een vermoeide uitstraling doorgaan naar een fitte uitstraling. Door zelf in de gaten te krijgen aan wat voor knoppen kan ik nou draaien als het over mezelf gaat. Ja. Ja, nou, een hele inspirerend beeld in ieder geval. Evelien, jij bent onderzoeker, ook bij Transo. Wat heb jij voor beeld meegenomen? Je hebt een shout-out naar de luchtvaartindustrie, is het eigenlijk. Ja, ik heb een beeld meegenomen van een stewardess die een zuurstofmasker opdoet. En dat heb ik gekozen omdat, vanwege het thema, zorgprofessionals zijn natuurlijk bij uitstek mensen die voor een ander zorgen. Dat is ook echt wat in hun cultuur gestimuleerd wordt en van hen verwacht wordt. Maar tegelijkertijd geldt natuurlijk dat als je geen lucht krijgt zelf, dan kan je ook niet een ander helpen. Ja. Dus dat is eigenlijk mijn punt.
Absoluut. Dus zorgen dat je zelf eerst lucht. Daar moet je een klein beetje egoïstisch voor zijn. Ik heb nog nooit meegemaakt dat ze naar beneden vielen. Maar ik vraag me altijd af of het mij zou lukken om dat dan bij mezelf te doen en daarna pas bij mijn kind. Geen idee. Het lijkt me heel moeilijk. Ja. Maar het is een heel sterk beeld. Dank je wel. Thomas, jij bent chirurg. We hadden het al even over je. Je bent de dokter in de zaal. En bestuurder bij de VVAA. Van het onvolprezen blad De Arts en Auto. Prachtig. En jij hebt een tweet meegenomen van stel collega's. Ja, absoluut. Een tweet die je wekelijks of soms zelfs dagelijks voorbij ziet komen, waarin zorgverleners hun lief en leed op de werkvloer delen. Nou ja, wat deze tweet heel goed laat zien, duimpjes omhoog van de zorgverleners die om 9:15 hun dagdienst eindigen. Oh, 9:15, de dagdiensten gaan naar huis. Ja, precies. En het wordt nog positief gebracht, zou je kunnen zeggen. Hè? Dat laat ook wel zien hoe gedreven de zorgverlener is. Maar daar staat dan ook meteen bij van, leuk hoor, in de zorg werken. Ja. Nou ja, en dat geeft denk ik wel heel goed weer wat er onder andere mis is. Ja, is dat het toch wel goed geluimd cynisme is het eigenlijk of zo, hè? Ja, is dit dat ook achter jullie initiatief? Nou ja, kijk, de basis van het initiatief ligt natuurlijk in een onvrede over hoe bepaalde zaken gaan. Hè. En met name jonge zorgverleners, toch een generatie die nu op de markt komt of wordt opgeleid, die niet meer alles zomaar accepteert en wel van zich laat horen. En dat is zeker ook de basis voor ons Zin in Zorg initiatief geweest. Ja, Zin in Zorg. Dat geldt natuurlijk voor artsen, maar ook zeker voor verpleegkundigen. En laten we even luisteren naar Vera. Mijn naam is Vera van Druten en ik werk als verpleegkundige in het John Bosch ziekenhuis. Na mijn diplomering van de HBOV had ik al heel snel het gevoel van dat ik toch niet genoeg plezier in mijn werk had om dit de komende 40 jaar te blijven doen. Zijn er vele werkzaamheden die als verpleegkundige die erbij horen, maar waar je niet per se zin in hebt. En die hadden naar mijn gevoel vaak de overhand. Ik zag weinig uitdagingen en mogelijkheden om mezelf verder te ontwikkelen. En ik raakte daardoor eigenlijk mijn motivatie om te werken kwijt. En ben toen verder gaan kijken en heb uiteindelijk een masteropleiding gedaan. Na mijn masteropleiding ben ik in het John Bosch ziekenhuis verder gaan kijken wat de mogelijkheden waren. En ben ik gestart met de combifunctie waarin ik een rol als wetenschappelijk onderzoeker had, naast dat ik een rol als verpleegkundige had. En in mijn rol als wetenschappelijk onderzoeker kan ik mijn uitdagingen opzoeken en mij verder ontwikkelen in mijn carrière. En daartegenover kan ik alsnog in een verpleegkundige functie lekker en fijn werken. En op deze manier heb ik een hele goede balans voor mezelf gevonden. En dat zorgt ervoor dat ik weer veel plezier en motivatie in mijn werk heb. Ook zag ik om me heen dat anderen meer wilden dan alleen zorg, net zoals ik. Op een gegeven moment maken verpleegkundigen dan eigenlijk de keuze om uit de zorg te stappen, terwijl het heel zonde is, omdat je ervaren verpleegkundigen kwijtraakt. Verpleegkundige staf heeft initiatief genomen om hier in JBZ combibanen te gaan stimuleren of te gaan ontwikkelen voor verpleegkundigen zoals ik, om die toch in de zorg te houden en anderzijds een mogelijkheid te bieden om zich verder te kunnen ontwikkelen. Voor jullie de vraag om in gesprek te gaan, waar haal jij je motivatie in je werk vandaan en hoe zorg je dat die motivatie vasthoudt? Ja, een vraag naar motivatie, maar waar een hele wereld achter zit, want zij heeft daar dus zelf uitgebreid ervaring mee opgedaan, dat daar dus nogal aan getornd werd. Kom jij dat veel tegen, Truus? Ja, ik kom dat inderdaad tegen. En wat ik zie is dat het heel veel scheelt als je goed in je vel zit. Hè? Als je... In mijn ogen wil iedereen graag energiek zijn en gewoon een stukje kunnen rennen en fit zijn en goed kunnen kletsen. En als je dat meeneemt in je werk, dan gaat je motivatie daar ook mee omhoog. Ja, ja. En maar kun je het aan iemand zien? Want jij komt in beeld ook als mensen dreigen uit te vallen, toch? Ja, ja. Wat zie je dan bij mensen? Kan je dan zien van, hoe ver heen iemand is of waar nog? De uitstraling zegt wel wat. Ja. En wat wel heel bijzonder is, op het moment dat we het heel erg druk krijgen, dat geldt niet alleen voor zorgmedewerkers, vergeet je eigenlijk om goed voor jezelf te zorgen. En dat is nou net wat we zo belangrijk vinden. Ja. En goed voor jezelf zorgen, dat heeft te maken met de dingen die heel voor de hand liggen, dus ook voeding. Eet je de zaken waar je energie van krijgt? Ben je een beetje sterk, want daar krijg je ook energie van een sterk lijf. En hoe zit het met je slaapkwaliteit bijvoorbeeld? Heb je daar kennis over en heb je daar alles over nagedacht? Maar ook, kan je goed concentreren? Heb je het goed met je collega's? Kan je moeilijke problemen samen opvatten, oppakken? En kan je ook eens schijnen met elkaar? Mm-hmm.
dat geeft allemaal meer energie, ja. Waardoor je ook weer anders in je vak staat. En je motivatie omhoog gaat. Dus even zo'n leuke tweet eruit gooien van... Haha, werk in de zorg, joh, 9:15 klaar met mijn dagdienst. Dat is eigenlijk heel goed dus, want dan heb je lol met elkaar. Dat stralen ze wel uit, maar ik kan me er niet aan onttrekken dat het er ook wel eens anders uitziet. Ja, ja waar hou jij de motivatie vandaan? Jij bent een zorgprofessional, dat was eigenlijk de vraag natuurlijk. Van Vera. Ja, vergelijkbaar met wat Vera ook aangeeft, hè, dat je zeg maar de ruimte krijgt en neemt om naast je dagdagelijkse klinische, polyklinische werkzaamheden ook andere dingen te doen. En voor mij is dat bezig zijn met de zorg op een meer macro vlak. Als ik dit zo zie, dan moet ik altijd denken aan een uitspraak van een van de jonge zorgverleners die helemaal aan het begin naar ons toe kwam. Die zei van, ja, goh, als ik het ziekenhuis binnenkom, dan gaat die witte jas aan. Je zou kunnen ook zeggen, gewoon de uniform gaat aan. En vervolgens laat ik de persoon die daaronder schuil gaat, die laat ik eigenlijk buiten. Hm. En ik denk dat dat een hele belangrijke valkuil is. En ervoor zorgt dat je als zorgprofessional uiteindelijk in de problemen komt. Ja. Ja, ik vind dat zelf altijd een beetje een wonderlijke uitspraak of zo. Ik hoorde het laatst ook op de radio, inderdaad, de mens achter de arts of zo. Ik denk altijd, ja, maar een arts is toch een mens? Ja. Of, hè? Hoe kijk jij daarnaar? Want het is natuurlijk een enorm psychologisch element wat daarbij komt kijken. En dat is ook iets waar jij in jouw professionele werk heel erg mee bezighoudt. Klopt, ja. Hoe zit die verhouding tussen de mens en de professional? Nou, dat is een deel van het probleem van de cultuur waarin zorgprofessionals werken. Zorgprofessionals zijn, dat is een selectie van mensen die over het algemeen heel erg gemotiveerd zijn en heel graag iets voor een ander doen en zich heel erg daarvoor in willen zetten. Maar ze hebben dus ook zo'n dadige cultuur gecreëerd met elkaar en met hun hele omgeving en wel in de maatschappij misschien zelfs, dat zij dus zelf sterk moeten zijn. Mm-hmm. En dat zij dus zelf niet ziek mogen zijn, dat ze geen zwakheden mogen hebben. De mens achter moeten laten op het moment dat ze het uniform aantrekken. Daar vind ik heel streng naar jezelf. De patiënt gaat voor. En ik denk dat wat we nodig hebben, is dat daar een kentering in komt. Mm-hmm. En dat is te beginnen bij de zorgbestuurders die niet kijken. Ik hoop dat ze het allemaal terug gaan kijken. Moeten ze niet erg op de kop geven, want dan jagen we ze weg. Maar dit gedeelte gaat ook over zorg voor jezelf. Het gaat dus ook echt een oproep aan de zorgverleners, zorgprofessionals zelf. Om meer bewust te zijn van, hey, wat vind ik eigenlijk belangrijk? Mm-hmm. En dat kan best zijn dat jij eigenlijk heel graag elke dag bij jouw dochter op wil halen van het schoolplein. Of dat kan iets anders zijn. En als stelselmatig over de dingen heen gegaan wordt die jij zo belangrijk vindt, ja, dan is het de vraag of jij dat kan veranderen. Dat zou het mooiste zijn. Ja. In ieder geval bespreekbaar maken. En als dat niet kan, ja, dan is het de vraag, is dit wel de baan voor jou? Als er stelselmatig over jou, of de werkomgeving voor jou, ja. Als er stelselmatig over jouw grenzen heen gegaan wordt, over wat jij echt belangrijk vindt, waar jij energie van krijgt, dan gaat dat uiteindelijk niet goed. Ja. Ja, en dan is de vraag, moet jij ergens anders heen of moet er iets gebeuren aan die omstandigheden? Hè? We hopen natuurlijk, en daar moeten we naartoe, dat er veel meer gekeken gaat worden. Naar van wat is er per individu, wat vinden mensen zijn individuen, wat vinden mensen belangrijk, dat kwam net ook al aan bod. Waar krijgen ze stress van, dat is een ander punt. Hè? Dus dat zijn twee verschillende dingen waar hun omgeving eigenlijk veel meer aandacht voor zou moeten hebben. En zij zelf ook. Ja. Ja, helder. We gaan weer even. Ja, ik ga zo naar Willem, maar ik laat eerst nog even Truus reageren. Ik wil heel graag even aansluiten bij jou, want ik heb van de week een mooi voorbeeld gehoord wat eigenlijk precies aansluit bij wat jij zegt. Een leidinggevende die werd gevraagd door een werknemer: er is een omleiding in de route naar het werk. En dat betekent dat ik 2 weken ongeveer 10 kilometer moet omrijden. Okay. En de vraag was dus: mag ik daarvoor mijn kilometervergoeding aanpassen? En die leidinggevende die dacht, het gaat over een paar euro, hè? Waar hebben we het over? Maar die heeft wel ja daarop gezegd. En vervolgens is die werknemer daar gewoon heel tevreden mee. En vrolijk naar de andere collega's toe, van kijk eens wat ze allemaal voor ons over hebben. Heel kleinschalig, ja. Heel positief. Dat sluit aan bij wat we net inderdaad hoorden van Patricia, dat het ook hele concrete dingen kunnen zijn die je kan veranderen, waardoor het werkplezier en de motivatie dus ook echt een goede impuls krijgen. Okay, Willem, ga ik eventjes naar jou, want jij wil weer een poll even voorleggen aan ons. Ja, de derde en laatste.
laatste pol en dat is de uitsmijter. En, de uitsmijter zelfs? Ja, jazeker. Maakt me gek. Ja, de vraag is, stel u wint vanmiddag de loterij en dan niet zo'n klein kraslotje, maar iets met heel veel nullen. Waarom zou u dan morgen nog naar uw werk gaan? Is dat A, om uw kennis en vaardigheden te ontwikkelen en in te zetten? Is dat B, om bij te dragen aan iets waardevols? Is dat C, doet u dat voor het hebben van sociale contacten? Of D, is het een goede aanleiding voor u om niet meer naar uw werk te gaan? U vindt de poll in de chat. Ja, nou, Willem, het is wel een goeie om even ook voor te leggen hier aan tafel, denk ik, hè? Ja, maar ook aan de kijkers, want u kunt natuurlijk nog vragen blijven stellen. Ze komen ook nu al binnen, dus als het moment daar is, kan ik weer vragen doorgeven. Ja, ik laat wel weten als het moment daar is. Hartstikke mooi. Nou, waarom zouden jullie nog gaan dan? Dan stel ik hem gelijk eventjes aan jou, Thomas. Ja, ik zou zeker nog gaan, dus het thuisblijven, dat zou ik toch niet zo snel overwegen. Maar dan is het om waarde toe te voegen, omdat het vak uiteindelijk, en dat zul je elke zorgverlener horen zeggen, het vak, of je nou aan bed staat als verpleegkundige, of je als dokter, of in de paramedische sector zeg maar aan het werk bent, dat maakt allemaal niet uit. Dat eigen vak van jezelf, dat vind je zo geweldig, daar haal je zoveel uit. Daar draait het ook niet om. Dat is ook niet het probleem. Ja, wat is dan wel het probleem? Ja, het is dat wat er omheen komt kijken. Ja. De rompslomp. De bureaucratie, de administratielast, de werkomstandigheden, hè, de kleine dingen die voor irritatie zorgen. Ja. Maar ook inderdaad het gebrek aan het zicht op de mens achter de zorgverlener. Hè. Ja. Waar is die mee bezig? Hoe voelt hij zich? Waar liggen de behoeften? Ja. En een cultuur waarin dat moeilijk bespreekbaar is. Ja, Evelien, herkenbaar? Jazeker. En wat ik ook wil benadrukken is dat, dat mensen dus, waar we meer naar moeten kijken, is dat mensen verschillen in wat zij stressvol en vervelend vinden. Hè? Want jij noemt administratieve lasten. Er zijn veel zorgverleners, zorgprofessionals, die kiezen voor deze banen, omdat ze het leuk vinden om vooral met de patiënt bezig te zijn. Maar er zijn ook mensen die juist enorm genieten van administratie. Hè? En wat we weten over uit de literatuur voor duurzaam inzetbaarheid, is dat het ontzettend belangrijk is voor welzijn en duurzaam inzetbaarheid, dat mensen iets doen wat bij hen past, waar ze wat ze ook leuk vinden. En dat mensen daarin verschillen. En daarom zijn die gesprekken zo belangrijk. Ja, ja. En daarnaast wil ik ook nog graag zeggen dat een ander iets wat echt moet veranderen als we duurzaam inzetbaarheid willen vergroten, is, en dat heeft te maken met die sterke cultuur, dat ook op het gebied van HR en regels en beleid, dat er echt gekeken moet worden naar de mensen die wel klachten ontwikkelen. Die zijn heel vaak, dat blijkt ook uit internationale literatuur, die zijn vaak bang voor carrièreconsequenties. En dus als je op het moment dat je wel psychische klachten krijgt, durven mensen het niet te zeggen, want ze zijn bang dat ze hun baan verliezen. Of dat ze geen doorgroeimogelijkheden meer hebben. En dat geldt zeker ook voor jonge dokters. Ja. Ja. En daar is een norm en er is een cultuur van. Hè, onder de jonge specialist heeft daar vorig jaar onderzoek naar gedaan. Onder 1500 jonge medische specialisten. Die hebben vragenlijst ingevuld. En een kwart van hen zei, ik overweeg om mijn opleiding te stoppen. En een belangrijke reden ook, een belangrijke bevinding ook, is dat ook een kwart gaf aan dat ze dat meer dan 8 uur per week overwerken de norm was. Ja. En dat er geen compensatie tegenover stond. En dat geeft aan dat de cultuur is van, dit vinden we allemaal maar normaal. En ik denk dat we daarvan af moeten, dat is niet normaal. Mensen zijn bevlogen, daar moeten we geen misbruik van maken. Het is niet normaal dat we hen absurde uren laten maken. Flexibiliteit, bevlogenheid, ja. Maar er zijn ook normale werkomstandigheden nodig. Ja, ja. Dat, ik kan me voorstellen dat dit verhaal precies een van de belangrijkste drijvers is geweest achter het initiatief van Zin in Zorg. En dat heb ik de indruk dat deze generatie het niet meer pikt. Of is dat toch een heel klein deel? En zijn dat alleen de artsen of zien jullie dat ook bij verpleegkundigen? Hoe zit dat? Nee, je kunt het breder trekken. We zijn bij de jonge dokters begonnen. We hebben het ook wel gespiegeld met de zittende garde, hè, de wat oudere dokters. Om ook te kijken van waar liggen nou de verschillen. Maar je kunt het zeker breder trekken. En ik denk dat verpleegkundigen bijvoorbeeld hetzelfde voelen als wat een jonge dokter voelt. Ja.
Kijk, het begint natuurlijk vanuit inderdaad de problemen en wat men niet meer wil pikken, om het maar even zo te zeggen. Maar als je vervolgens ziet welke energie er bij de jonge zorgprofessional zit om daar verandering in te brengen. Wat we dan ook met een aantal teams van jonge zorgverleners nu doen in verschillende challenges om verschillende aspecten aan te pakken. Ja, dat is indrukwekkend om te zien. En ik denk ook dat daar onder andere de sleutel ligt om toch die verandering teweeg te brengen. Want met wat voor oplossingen komen ze dan in die challenges? Nou, we doen hele verschillende dingen. Dus op dit moment besteden we bijvoorbeeld deze week aandacht aan het mentor- en buddy-systeem. We hebben een aantal bekende dokters ook, zoals Diederik Gommers, die natuurlijk niet onbekend is inmiddels. Sander de Hoesson laten vertellen waarom het zo belangrijk is dat je een mentor hebt in je dagelijkse bestaan in het ziekenhuis of in een zorginstelling. Er is een meetweek georganiseerd om te kijken van, goh, ja, wordt er nou over gewerkt? En hoe zit het dan met de pauzes? Hè? Heb je tijd om eens te reflecteren, om eens even met je collega te lunchen en te vertellen wat je bezighoudt, professioneel, maar ook privé? Ja. Nou, er wordt een documentaire gemaakt op dit moment om te laten zien van dat die dokter meer is dan alleen een iemand in een uniform, ja, maar juist dat daar een persoon achter schuil gaat. Ja. Nou ja, en zo zijn er allerlei dingen gaande. Ja, ja. Zijn dit dan hoopgevende impulsen? En herken je deze signalen vanuit jouw praktijk? Ja, absoluut. Ja. Want naast een mentor hebben, zie ik ook dat het heel veel helpt als mensen een coach hebben. Die echt helemaal naar jouzelf kijkt. Is dat niet een beetje gewoon een andere naam voor hetzelfde ding? Of is een coach doet toch meer anders? Nou, wat ik van jou begrijp, is het ook veel op het vak gericht. En ik denk dat een vitaliteitscoach of een adviseur op dat vlak echt kijkt van, wat kan je nou zelf doen voor jouw vitaliteit? En in het verlengde daarvan ook voor jou als zorgverlener. Ja. Ja, precies. Ja. En dat helpt, hè? Als je er eens 3 kwartier met iemand naar kijkt, hoe vaak gebeurt het dat iemand samen met jou kijkt naar jouw bestaan? Ja. Gebeurt je eigenlijk nooit. Nee, dat iemand dan ook en helemaal dat luistert. Dat geeft dan ook wel je uitdaging. Ja, echte aandacht. Ja. Ja. Is dat, zie jij dat als een oplossing ook? Nou, ik denk dat alle vorm van sociale steun en coaching goed positief kan bijdragen. Wat ik nog ook wil zeggen is dat in deze uitzonderlijke omstandigheden van corona. Er zijn natuurlijk, als je kijkt naar de internationale literatuur, dan is daar ook onderzoek naar gedaan van welke dingen voorspellen nou eigenlijk of mensen psychische klachten gaan ontwikkelen na zo'n traumatische gebeurtenis als bijvoorbeeld COVID nu. Er zijn indicatoren voor aan te wijzen. Er zijn eigenlijk 2 dingen die heel erg belangrijk zijn in het voorkomen. Of het juist gaan ontstaan van psychische klachten na deze traumatische hectiek. De eerste is of er in het traject daarna sociale steun is uit de werkomgeving. En daarom is het dus ook heel erg belangrijk om, zeker vanuit de leidinggevende, maar ook vanuit van de collega's, vanuit iedereen, om goede sociale steun te bieden. En het andere is om een rust. De andere risicofactor is dat er als de periode na de hectiek, dus de rustperiode eigenlijk, als daar nog weer opnieuw traumatische dingen gebeuren. Hè, bijvoorbeeld het overlijden van een collega of relatieproblemen. Kijk, dat heb je niet altijd in de hand. Maar het is dus ook van belang dat de leidinggevende en de werkomgeving eigenlijk goede gesprekken, een soort van terug naar normaal gesprekken voert, wordt dan in de literatuur aanbevolen. Van wat heb jij eigenlijk nodig om rust te hebben? En het kan best zijn dat betekent van, ik wil even niet meer aan dat bed staan van die patiënt, maar ik wil juist even administratie doen. Of ik wil juist iets anders doen, want dat is voor mij rust. Want wat voor rust is voor mensen verschilt. Ja. Stressvol is voor mensen verschilt. Ja. Ja, rust en dus terug naar normaal gesprekken. Heb jij die al langs horen komen als een van de gewenste oplossingen? Nog niet zo specifiek. Dat is op zich wel een goede ook om aan te grijpen. De mentor wordt genoemd, de coach wordt genoemd. Hè, met name inderdaad een stukje begeleiding juist buiten de ziekenhuismuren. Dat wordt absoluut genoemd. En wat ook genoemd wordt, en dat vind ik ook wel een hele waardevolle, is de check-in bij elkaar. Mm-hmm. Dus dat doet namelijk ook niemand in het ziekenhuis. Dat is ook wel een bijzondere. Dus dat je er eens goed voor gaat zitten met je vakgroep of met je collega's. En kort, dat hoef ik helemaal niet te lang te duren, is bespreekt hoe het met je gaat. En professioneel, maar ook privé, wat er speelt. En dan sta je ervan te kijken waar mensen vervolgens achterkomen bij elkaar. Ja. En dat, dit is echt krankzinnig simpel eigenlijk. Krankzinnig simpel, maar zeker nog niet geëffectueerd. Nee. Ik ga eventjes naar Willem ook om te kijken wat voor vragen er binnenkomen in de chat.
Want ik ben even achtergebleven en ik ben ook heel erg benieuwd of mensen überhaupt nog blijven werken als ze de loterij winnen. Ja, laten we inderdaad eerst met de resultaten van de poll beginnen. Het valt mee, Sophie. Slechts 10% van de kijkers die de poll hebben ingevuld gaat niet meer naar zijn werk na het winnen van de loterij. Dus dat valt mee. En er zijn ook maar heel weinig mensen die als hoofdmotivatie hebben opgegeven om na het winnen van de dat mensen zeg maar gemotiveerd zijn om te werken voor het hebben van sociale contacten, dat komt ook niet zo heel vaak voor. 1/3 van de kijkers vindt het heel belangrijk om kennis en vaardigheden te ontwikkelen in het werk. En meer dan 50% van de deelnemers aan de poll vindt het belangrijk om bij te dragen aan iets waardevols. Ja. Dus nou, dat is de winnaar. Maar ja, dat is het antwoord wat Thomas ook gaf. Dus dat was al een aardige indicatie. Dan even, er zijn vast veel vragen. Ja, er zijn heel veel vragen gesteld alweer. Ik zit even te dubben of deze wel of niet binnen de scope valt. Maar er worden wel meerdere opmerkingen over gemaakt. Of je niet al tijdens de opleiding moet beginnen met het opleiden dus van zorgprofessionals in het begrenzen van het werk. Ja. Zodat het normaal wordt om om normaal te werken. Ja. En meerdere, Geert Huizig, of IJsinga, die komt ermee. Carlijne geeft ook aan dat daar winst mogelijk te behalen valt. Nou, als die vraag meerdere keren terugkomt, dan denk ik dat die bij deze binnen de scope valt. Kun je dat inderdaad op een jonge manier, op een jong moment op een bepaalde manier zijn jullie daar een goede, als jonge artsen, een goed signaal van dat daar potentie zit. Hè? Als je eigenlijk met een frisse blik kom je dan zo'n werkveld in. Dan zeg je, wow, wat is dit eigenlijk voor een waanzin? Waarom hebben we eigenlijk geen pauze? Waarom eindigt onze dagdienst om 10:15? Wat zien jullie, wie wil erop reageren? Heeft ook alles te maken met goed zorgen voor jezelf, al meteen aan dat begin. En het creëren, voor zover je kan, naar de beste omstandigheden. En dat lukt het beste als je het bespreekt met je leidinggevende of met je collega's. En dan kan je ook bekijken wat zijn regelmogelijkheden voor mij met jonge kinderen of met ergens waar ik ook nog zorg voor heb in de privésituatie. Dat zijn denk ik belangrijke zaken, dat vanaf het begin af aan al duidelijk is. Ja, kun je dat in een opleiding aanleren? Ik kijk eventjes naar jullie. Ja, Evelien? Ja, ik denk dat is een onderdeel van die hele cultuurverandering die er nodig is. Ja. Willen we serieus zorgprofessionals duurzaam en gelukkig en gezond en vlogen in balans houden, dan moet die cultuuromslag gemaakt worden. Moeten we ons beseffen dat het heel erg bewonderenswaardig is dat ze zo hard werken, maar dat het niet normaal is. Ja, was er aandacht voor in de opleiding? Nee, want wat er gebeurt is, iemand komt inderdaad binnen als nieuwe zorgverlener, ziet inderdaad die waanzin zoals je hem omschrijft, maar is dan ook al heel snel onderdeel van die waanzin, omdat natuurlijk geleerd wordt van de mensen die dat ook normaal zijn gaan vinden. Ja, en je wil je bewijzen, want je bent net binnen. Tuurlijk, en er is ook aardig wat concurrentie, dus je moet je ook wel bewijzen. Maar ik ben het helemaal met je eens dat je uiteindelijk alleen door die cultuur aan te pakken, door te zeggen dat je dat als zorginstelling, als ziekenhuis ook niet meer de norm vindt, mm-hmm. Kun je daar pas wat in betekenen. Want die jonge zorgverlener zelf, die zal zich uiteindelijk toch voegen aan wat men binnen de cultuur normaal vindt. Ja, Willem, nog een vraag. Ja, die komt net binnen. SL, die geeft aan, men wil wel zorgen voor zichzelf, daar ligt het niet aan. Maar met aanhoudende openstaande diensten en geen oplossingen van bovenaf, ga je toch al snel over je grenzen heen, mm-hmm. Om toch die patiënten te blijven bedienen. Ja. Om dat toch door te laten gaan, om je collega's niet af te vallen. Dus men weet het wel, men wil het wel, maar het lukt niet. Ja, dus, dat is bijna meer een constatering dan een vraag, ben ik bang. In ieder geval niet een vraag die we hier per se op kunnen lossen. Heb jij daar hoopvolle dingen in zien gebeuren vanuit jullie Zin in Zorg initiatief? Nou, in ieder geval, wat ik denk heel goed is, wat we zien gebeuren, is dat na het starten van 4 teams van 10 jonge zorgverleners, er vanzelf al een extra team gestart is in een ziekenhuis. Dus echt een specifieke ziekenhuisteam van jonge zorgverleners, dat is Sint Franciscus in Rotterdam, waarbij de bestuurslaag, dus de raad van bestuur, heeft gezegd, hey, dit onderwerp vinden wij zo belangrijk, omdat met het werd net ook al in het andere gesprek genoemd, met het opeenzetten van de medewerker, we uiteindelijk lange termijn visie het beste bereiken voor de patiënt. We
ja, we hierin moeten investeren. Ja. Dus waarin dus een bestuurder zegt, ja, ik ga inzetten op het verbeteren van die werkomstandigheden voor de zorgverlener. Ja. En als dat gebeurt, als die schakel omgaat, dan ben ik ervan overtuigd dat je toch heel veel kan. Ondanks dat de werkdruk inderdaad hoog is, dat er vacatures zijn. En dat we natuurlijk op dit moment ook te maken hebben met een behoorlijke crisis. Ja, understatement. Ja. Willem, laatste vraag vanuit de kijkers. Heb je er nog één of zeg je nou? Nou, ik denk dat deze erop aansluit. Ja. Circa die geeft aan dat, dat je niet moet stoppen bij een project of onderzoek, maar dat je het ook juist in de lijn moet organiseren en dat het daar nog wel eens aan schort. Dus er zijn heel veel goede initiatieven, maar echt de verankering in de lijn. Verankering in de lijn, nou, dat is denk ik helemaal in lijn met wat jij doet, Evelien, en hoe jij het ziet. Hoe doe je dat? Hoe borg je dat? Nou ja, kom ik weer uit bij de cultuurverandering. En die is niet 1, 2, 3 gedaan. Dus daar, hebben we, daar zijn verschillende stakeholders bij. Dat is niet voor niks dat er een poll is van wie zijn eigenlijk verantwoordelijk. Ja. Wij zijn allemaal verantwoordelijk. En wij moeten allemaal een slag in ons denken maken. Dus ik denk, ja, natuurlijk is dat zo dat het niet met één project is opgelost. Dat zou fijn zijn. Ja, ja. Maar dat werk als waarde is minder een soort van project of een impuls. Dat is meer echt een manier van denken die ook, ja, op die lange termijn, die daarbij, ja, aansluit. Ja. Ja, dus het maakt in die zin, dat project, dat maakt een beetje de geesten rijp, omdat het de andere kant laat zien. En, ja. Maar ja, er is wel heel veel werk aan de winkel nog. Ja, ja. Ja, absoluut. Dank jullie wel allemaal voor jullie bijdrage aan dit gesprek. En heel erg veel succes in jullie aller werk. Thomas, mag ik jou nog eventjes meenemen om te horen wat jij uit het eerste gesprek hebt meegenomen. En dan gaan we nog één keer voor de laatste keer, Evelien, Truus, bedankt. En voor de laatste keer naar Willem. Ja, ik heb nog wat informatie, praktische informatie. Ik wil sowieso iedereen die heeft meegedacht en vragen heeft gesteld in de chat van harte bedanken daarvoor. We hebben zoveel vragen gekregen dat we daar ook na de uitzending zeg maar, nog goed naar zullen gaan kijken. Wilt u doorgaan met discussiëren na het webinar? Dat kan bijvoorbeeld via Twitter, via hashtag AWAG. AWAG staat voor de Academische Werkplaats Arbeid en Gezondheid van Transo, van Tilburg University. En daar vindt veel onderzoek over dit thema plaats. Als het goed is, ziet u nu twee codes in beeld. Dat zijn twee QR-codes. Links is de code om naar het onderzoek van deze AWAG-werkplaats te komen. En de rechtercode brengt u naar de website Werk als Waarde. Nou, wat mooi, Willem. Dank je wel. We hebben toch nog QR-codes, ondanks dat we een virtuele bijeenkomst hadden. Dank je wel, Willem, voor het begeleiden van de chat. Dank jullie wel dat jullie hier nog zijn. Ja, wat heb jij uit het gesprek net meegenomen, Patricia? Ja, heel veel. Maar als ik het moet terugbrengen tot wat echt ertoe doet, denk ik, en ook goed aansluit op ons eerste gesprek. Het gaat over de mens achter de zorgverlener. En die mens wil van alles en die heeft ook best wel in de gaten waar het aan schort en wat er nodig is. Maar er moet wel een inbedding zijn in beleid en in structuur en in mogelijkheid. En ja, ik hoop toch dat dan ook bestuurders gaan kijken dat die het dat ook ter harte nemen. Ja. En ja, dat ze ook niet normaal moeten gaan vinden wat we op dit moment van de zorgprofessionals vragen. Ja. Dat normaal lijkt maar echt niet is en dat het misschien vroeger ook zo was, maar dat is geen reden om het te blijven doen, denk ik. Dus een initiatief als dat van jullie, dat vind ik echt ontzettend mooi. Dus ik denk, ja, aandacht voor de mens, maar wel in een juiste cultuur. En daar ook met z'n allen voor gaan, zoals de zorgprofessional gewend is te doen. Ik denk dat dat heel belangrijk is en dat dat het belangrijkste opbrengst ook van dit gesprek was. Ja, ja. Dankjewel voor het zo aandachtig meeluisteren, Thomas. Dat is een enorme geruststelling dat jij hoe dan ook in de zorg blijft werken. Ook al komt straks met Oud en Nieuw dat miljoenenschip binnenrijden. wat heb jij meegenomen uit het eerste gesprek? Nou ja, ik heb geleerd dat als je de medewerker op één zet, dat dat uiteindelijk het beste voor de patiënt teweeg brengt. Ik denk ook dat dat helemaal waar is. En daarin moeten we dus investeren. We moeten van het hamburgermodel, heb ik geleerd, meer naar het gebalanceerde dieet. En dat vraagt dus ook om een lange termijnvisie. Het gaat erom dat we nu investeren. En dat kost, heb ik geleerd, geld, tijd en commitment. Precies. Maar dat zorgt er uiteindelijk voor dat we, ja, die bevlogen, duurzaam inzetbare zorgverleners houden. En dat is uiteindelijk essentieel om onze zorg te kunnen blijven uitvoeren. Ja. Wat daarbij denk ik heel belangrijk is, en dat wil ik toch ook nog even onderstrepen, is dat als we kijken naar wie er hier vandaag aangesloten is, dat er dus nog wel werk aan de winkel is om
zeg maar, goed geluid te maken. Om ook in de bestuurslagen tot aan de politiek aandacht te creëren voor dit onderwerp. Ja, en ik denk ook dat het, wat ik meeneem, is dat het heel erg bottom-up, dat dat het beste werkt. En daarom ben ik ook zo blij dat het vanaf de werkvloer gebeurt met jullie initiatief. Dank jullie wel voor het weergeven van jullie reflecties. Terwijl ik afsluit en nog één keer de partners bedank. Natuurlijk Tilburg University, Transo, Ascender, Human Total Care, NSPOH en Transform voor de organisatie van deze bijeenkomst. De QR-codes zijn net genoemd en die komen straks ook nog weer een keer voorbij. Dan kunnen jullie goed op de hoogte blijven van de onderzoek die op dit punt plaatsvinden. Ik wil jullie voor nu ongelooflijk veel succes wensen. Hang in there. Dank jullie wel voor al jullie goede zorg. Maar zorg ook heel erg vooral voor jezelf. Dank jullie wel voor het kijken.